don't make our people angry, because they will kill. We moeten de rug recht houden als het gaat om rellen in moslimlanden door een anti-islamfilm. Ik vind dat we nooit moeten toegeven aan dreigementen. En mocht er een nieuwe Theo van Gogh opstaan die jou vraagt voor een anti-islamfilm, zegt ze opnieuw ja. Ja. Zegt hij opnieuw ja? Ja. In KRO Brandpunt, een ontmoeting met Ayan Hirsi Ali tegen de achtergrond van Ground Zero. De twee vliegtuigen die hier het World Trade Center binnenvlogen, zetten het conflict tussen radicale moslims en de westerse wereld voorgoed op scherp. Goedemorgen. Vanaf die dag werd Ayan de luis in de pels van de politieke islam. Ayan Hirsi Ali, geboren in Somalië, gevlucht naar Nederland, waar ze bekend werd als Tweede Kamerlid voor de VVD. De functie van een column is om discussie los te maken. Maar vooral kennen we haar van de moord op Theo van Gogh, met wie ze een film maakte over de onderdrukking van moslimvrouwen. Sinds 2006 woont en werkt Hirsi Ali als schrijver en publiciste in Amerika. Het weekblad Newsweek vroeg haar een opiniestuk te schrijven over de recente rellen in de moslimwereld na de film De Onschuld van Moslims. Denkt u nooit, zal ik mijn mond eens houden? Nou, ik hou mijn mond als ik vind, nou, ik reageer niet op alles in het nieuws. Maar zoiets belangrijks als wat er gebeurd is in de afgelopen 20 dagen en wat nog ook gaande is. Ik vind het belangrijk om daar iets over te zeggen. En u denkt nooit aan uw eigen situatie? Nou, wat ik de afgelopen 10 jaar ongeveer heb geleerd, en ik denk uw kijkers, is dat dit probleem niet tijdelijk is. Het is niet zo dat als ik mijn mond hou, dat de dreigementen verdwijnen of weggaan. In Nederland leeft het idee dat het op een kleine groep radicalen gaan waar de media het vergrootglas op legt. Nou, kijk maar naar de afgelopen 25 jaar. Dat werd steeds gezegd vanaf de tijd van Salman Rushdie. Het gaat hier om een klein groepje, het ging ooit om een klein groepje. Maar het is nu niet langer een klein groepje. Het is een grote groep. Het is een grote groep. En om dat toe te geven, ik kan me voorstellen dat dat schokkerend is en noem maar op. Maar het is beter om die realiteit onder ogen te zien. Ik maak het heel duidelijk dat het een minderheid is die andere mensen vermoordt en die misschien ook de straat opgaat. Maar een meerderheid van de moslims over de hele wereld deelt de mening dat iemand die de profeet beledigt of de Koran beledigt, dat die een straf verdient. Hoe weet u dat? Omdat ik de afgelopen 10 jaar daar constant over lees en studeer en mensen spreek die naar Irak gingen, naar Afghanistan en al die gebeurtenissen volgen. Dus u spreekt ook nog dagelijks mensen in de Arabische landen, moslims? Ik spreek moslims soms. Ik spreek mensen uit Iran. Ik spreek mensen uit Pakistan. Ik spreek ook mensen, gewoon Amerikanen, die naar die landen gaan. Maar ik lees vooral de rapporten die men daarover maakt. En het is overduidelijk dat mensen in het Midden-Oosten, de islamisten of een islamistische programma, dat ze dat kiezen boven een seculiere waardestelsel. Ik bedoel, wat ik mis is de wedstrijd. U mist de wedstrijd? Ja, who's competing with them? Kijk, toen ik woonde in Somalië en er kwamen mensen uit Rusland om ons te vertellen dat het communisme de juiste weg was. Maar er kwamen ook mensen uit het Westen die zeiden nee, het communisme is heel slecht. Hier is een andere kader. En dat kader moet van de westerse leiders komen. Die moeten de vrijheden van het Westen verdedigen, vindt Ayaan. Maar niet op de manier zoals de voorzitter van het Europees Parlement dat onlangs deed. We agreed about the necessary condemnation of movies as we saw one blaspheming and humiliating. And I condemned strongly not only the content, also the distribution of such a movie, which is really humiliating the feelings of a lot of people all over in the world. Geen knieval maken.
Ook niet voor de nieuwe Egyptische president Morsi, die zegt voor de vrijheid van meningsuiting te zijn, maar vindt dat die vrijheid niet mag aanzetten tot haat. Kijk, omdat we nooit met elkaar eens zullen zijn over wat beledigen is en wat haatzaaien is, vind ik heel makkelijk om hem uit te leggen waarom de vrijheid van meningsuiting waardevoller is dan het bestraffen van mensen die zogenaamd beledigen. Beledigen moet niet, maar het mag. Maar is het altijd nodig? Het is niet altijd nodig, maar aan de andere kant, het verbaast mij niet als mensen met een Koptische achtergrond iets zeggen over de manier waarop christenen en christelijke minderheden in de islamitische wereld, de manier waarop ze behandeld worden. Ik vind dat ook wij vragen mogen stellen, niet beledigend, maar aan de islamitische leiders. Bijvoorbeeld, op 14 augustus is een Pakistaans meisje, christelijk meisje, door 5 volwassen mannen verkracht om haar geloof. Nou, als mensen de straat op gaan in protest omdat ze iets walgelijk vinden, dan verwacht ik dat zoiets walgelijk is. Waarom gaan moslims niet de straat op als in de naam van hun geloof andere mensen heel veel pijn worden gedaan, als in de naam van de islam mensen vermoord worden, als mensen jihad roepen, waarom gaan ze niet de straat op? Dat gebeurt toch ook wel? Ik bedoel, ook naar aanleiding van de film The Innocent of Muslims, heb je ook moslims aan het woord gezien die zich eigenlijk schamen, hè, voor de rellen die zijn uitgebroken? Dat heb ik gezien, juist. En zij zijn in de minderheid. Die groep moet groter worden en zich beter organiseren en de straat opgaan elke keer als in de naam van hun geloof iets slechts wordt gedaan. Maar kan je de islam ook niet bekritiseren zonder onnodig te kwetsen? Dat is niet aan mij. Ik kan alleen maar tegen de mensen met een islamitische geloof zeggen die zich beledigd voelen. Je hebt de mogelijkheid om niet naar dat werk te kijken. Dus dan word je ook niet beledigd. Als u moet kiezen tussen een beetje toegeven aan wat de Arabische leiders aan ons vragen, namelijk iets minder te beledigen, iets minder te provoceren, of juist de aanval kiezen, wat kiest u dan? Het is niet alleen beledigen of de aanval kiezen. Er is een derde weg. En dat derde weg is, wij zijn niet bereid onze waardestelsel om daarover te onderhandelen. We gaan onze grondwetten niet wijzigen. Dat is niet beledigen, dat is geen aanval. Zijn we daar duidelijk genoeg over, vind je? Ik hoop dat we daar duidelijker over worden. Dat moet. Dat moet, ja. Niet onderhandelen over de vrijheid van meningsuiting, waarschuwt Ayaan. Nooit. En houd de strijd tegen de politieke islam op de agenda. Ook in Nederland. Zeker nu de anti-islampartij van Wilders flink zetels heeft verloren. Het is niet anders. We hebben als PVV zwaar verloren. Ik weet natuurlijk nu wie de verkiezingen heeft gewonnen. En ik vind het nog een keer een kans om voor de PvdA en de VVD samen als gevestigde partijen om niet alleen de economische vraagstukken daar goed beleid voor te maken, maar om eens een keer het hele verhaal over de islam en over immigratie dat terug te nemen van de PVV. Maar dat verhaal leeft nauwelijks meer in Nederland, zo lijkt het. Nou, dan is het opgelost, zegt u tegen mij. Maar is dat zo? You have is news for me. Is het opgelost? Ik denk, kijk, waarden, botsingen van waardestelsels, dat duurt heel lang. Ik denk niet dat het opgelost is. Ik denk dat de aandacht nu is gegaan naar de economie en economische vraagstukken. Het is dus aan de regerende partijen om daar een goed antwoord op te vinden. We spreken Ayaan met uitzicht op Ground Zero, waar de verwoeste torens weer worden opgebouwd. Samen deze plek bezoeken is onmogelijk, vanwege nog steeds haar veiligheidssituatie. Ground Zero, waar in 2001 2 vliegtuigen het World Trade Center en het leven van honderden mensen verwoesten. Het moment waar Ayaan de strijd tegen de politieke islam begint en ook haar eigen leven nooit meer hetzelfde zal worden. Met de moord op Theo van Gogh als dieptepunt. O Allah, as I lie here wounded, my spirit broken, I hear in my head the judge's voice as he pronounces me
guilty. Daarna allerlei mensen gingen schrijven. Hij was een provocateur. Hij had het, nou, ze hadden niet gezegd hij had het verdiend, maar zo ongeveer. Stel dat er een nieuwe Theo van Gogh op zou staan. En die zou aan u vragen, werkt u mee aan mijn nieuwe film om de radicale islam te bestrijden? Wat zegt u dan? Ja. Zegt u opnieuw ja? Ja. Ik vond dat wat Theo van Gogh deed in Submission was uitstekend. Hij en ik praten daarover en hij maakte het duidelijk. Hij zei, ik provoceer de hele tijd, maar mijn bedoeling met deze film is niet om te provoceren. Het was zijn manier om echt iets te doen voor de moslimvrouw. En u zegt ja, wetende wat daarna allemaal is gebeurd, namelijk dat u nooit meer een vrij leven heeft gehad. Ja. Ja? Als... Wat zit er in u dat u die strijd nog steeds wil voeren? Wat ik heel erg duidelijk wil maken is dat ik geen spijt heb van het maken van Submission. Ik vind het, en Frits Bolkestein kan dit veel beter zeggen dan ik, dat we nooit moeten toegeven aan dreigementen. Als we dat doen, dan is de vrijheid verloren en is onze vrijheid verloren. En ik ben niet de enige. Ik wil niet in een hoek gezet worden dat ik de enige ben die nou dit strijd voert. Dat ben ik niet. Dat doen heel veel mensen in Nederland doen dat. Maar u bent wel een van de enigen die nog steeds onder constante beveiliging moet leven. Ik wil niet over de beveiliging praten. Maar verlangt u nog wel eens terug naar de tijd dat u gewoon over straat kon gaan zonder beveiliging, helemaal vrij en frank? Ik ben helemaal gelukkig. Dat is fijn voor u. Ja. Dank u wel voor het gesprek. Ja, graag gedaan.